Dit is Bob. Hij opent de deur van zijn Eusebius. Bob is stadsbeierdier van Arnhem en speelt iedere zaterdag een uur voor de bewoners en bezoekers van de stad. Hij vertelt vanaf 75 meter hoogte. Wat je hier vooral hoort is het geratel en het geklappen van het klavier. Spijtig, maar het is eigenlijk dus één plek waar de bijaard het slechtste klinkt. En dat is waar de bijaardier zit. Dat is... Als stadsmuzikus heeft Bob een belangrijke functie. 10 uur is 10 uur. We hebben hier een klokje. En zodra dat verschuift naar 10. Ja. Juist. Bob begon zijn carrière op de piano. Al snel raakte hij in de band van het orgel. Op 13-jarige leeftijd ging hij op orgelles. Hoe het uit de hand liep, zoals hij zelf zegt, dat vertelt hij aan bezoekers op de Eusebius. Mijn orgeldocent was bij Bier van Zwolle. En die nam mij dan mee omhoog en dan ging hij de peperbus op. En dan ging hij mooi vertellen over wat hij allemaal deed op zo'n instrument. Magie van je eentje over de hele stad spelen, ja. dat is wel een schrik maar meteen. Ja. En ja. Dat wilde ik ook. Bob studeert niet alleen als bijaardier, maar ook als organist. We hebben net al boven de toren gezien en nu zitten we achter het orgel. Of eigenlijk tussen het orgel zou je kunnen zeggen, want hier achter mij, tegen mijn rug aan, zit een klein orgel dat bespeeld wordt via dit onderklavier. Ik kan er even wat van laten horen. Zo. Erin. Dit orgeltje dat heet het rugwerk. En we hebben daarnaast nog twee klavieren hierboven en die zitten allebei hierboven. En een hele pedaalreeks. Dus eigenlijk zou je kunnen zeggen dat je drie losse orgels hebt met een pedaal, een contrabas of een continuo sectie. Ieder instrument vraagt om zijn eigen schoeisel. Toch ga je gewoon lekker over hout heen. Daarnaast heeft het een hak, zodat je punt hak kunt spelen. Als je het punt op een boven doet of op een onder doet, dan je hakt er boven of onderdoor, zodat je niet twee toetsen tegelijk intrapt. Een orgel neem je natuurlijk niet, net als een viool, zo onder je arm mee. Daarom wordt afhankelijk van het repertoire een orgel en locatie gekozen. Mijn examen zal zijn in de Grote Kerk van Dordrecht, op het Kamorgel. En vooral Franse muziek klinkt daar, laat-Franse muziek klinkt daar toch werkelijk betoverend. Buiten dat je beide instrumenten met handen en voeten bespeelt, is er nog een overeenkomst tussen het orgel en de bijaard. Hetzelfde met bijaard als orgel. Boven zit je gewoon, bij bijaard heb je allemaal gekleppen. En hier hoor je gewoon een heel droog geluid zonder enige akoestiek. Dus als je hier een fluitje aanzet. Ja, pas in die ruimte gaat de klank echt breder worden en werken. En hier is het toch een beetje alsof je op een huisorgel speelt. Heel mooi en veelkleurig huisorgel, dat wel. Maar het is nog niet zo als je het beneden hoort. En als je nog twijfelt om een concert bij te wonen, misschien had dit je dan over. Ja, het leuke van bijaardexamens is dat de jury natuurlijk niet naast de kandidaat kan zitten, want daar klinkt het niet, had ik al gezegd. Dat het meest afschuwelijk klinkt. En buiten is natuurlijk waar je publiek zit. Dus daar gaat de jury dan ook onder het volk, hè? Onder de mensen op het terras zitten. Bijzondere gewaarwording wel.